jongens en welkom bij een gloednieuwe video. Vandaag gaan we een nou, er zit toch mogelijk hier genoeg ruimte. En hij moet vanaf een powerbank zijn kracht kunnen krijgen, want we gaan hem nou, alles wel buiten smashen. Dus het eerste onderdeel is natuurlijk het moederbord. Dus het moederbord wordt vrij groot. Zoiets, zo groot wat het moederbord. Dus dat gaan we hier doen. Gaan we onze plakbanden rollen regelen. Oh, plakbanden rollen hebben we nog steeds hier, klopt niet. De tape-rollers hebben we nog steeds. Ik heb een tape-roller nog niet gevonden, jongens, dus dat is mooi. Dat betekent dat ik mijn moederbord gewoon zonder enige waterbenodigdheden erin kan doen. Godverdomme. It's annoying. Het tweede gedeelte wordt de CPU, de processor van deze doen we Core i7. Een Intel Core i7, deze hier. Mooi dingetje. Ook met hulp van 2 stukjes tape. Wel, omdat het kan. Omdat het kan. Ik heb geen zin in om moeilijk te gaan doen. Omdat het één moederbord is, één moederbord hoef je niet te... Misschien al weten. Wat is het volgende? Oh, de graphics card. Voor de graphics card hebben we een Nvidia Mobile Technology dinges. Graphics card. Deze simpele Nvidia graphics kaart. Nu gaan we met ook even wat maken in de body van de PC. Dus de homemade PC. Tuurlijk gaan we die even vasttepen aan de body van de computer. Aan het frame van het ding. Moet wel connecten met het moederbord natuurlijk, dus die gaan we zo. Beetje naar het ding douwen, staat helemaal scheef, maar alvast nog een connector. Een RAM-stick. Gewoon een goedkope geheugenstick. Eén geheugenstick, want ja, we gaan dit ding niet gebruiken natuurlijk. We zetten hem alleen buiten op de aankant en dan gaan we hem kapot van. Kijken hoe het overleeft. Ik heb niet eens aanknop op. Hij moet vanaf stoten van een powerbank lopen. Die goedkope power supply van 3 volt power supply of zoiets. Ik wil dat wel, denk ik. De RAM-stick zit erin, geheugenstick zit erin. Oké, volgende. De geheugenbank, de harddisk, de harddrive. Hebben we een HP harddrive gaan we doen. Twee terabyte HP harddrive. Deze gaat via een lange flexkabel. Doe een metalen plaat eroverheen zodat hij blijft zitten op zijn plekje. En dan moet je wel gaan schrijven.
en een disk drive natuurlijk, een optical disk drive, optical CD speler dinges. Niet een, hoeft niet per se, maar ik vind het wel een nice touch. Oké, we zijn bijna klaar. Nu moeten we de powerbank nog even ontwerpen. Oh nee, het koelingssysteem voor de CPU. Nou. Pak een goedkope CPU cooler. Oké. Kunnen we hem bijna dicht maken. We moeten alleen nog even de dinges. De powerbank ontwerpen. Dus. Powerbank wordt een koper dunne powerbank. Dus die gaan we even maken hier. Ontwerp. Sorry. Laat de camera maar daar neerzetten waar ik nu bezig ben, anders is het wat saai voor jullie. Dit is hoe groot de powerbank wordt, best wel groot daarop gezegd. Moet wel een hele computer gezien als het zo. En de printplaat. Er wordt een micro-USB naar micro-USB aansluiting en een gewoon de USB aansluiting voor het opladen van andere apparaten natuurlijk. Die lijmen we gewoon even op zijn plek. Met lijm en niet met tape. Toppie. De batterij. Ja. Voor de batterij heb ik gekozen voor een grotere 16.000 mAh batterij. Die zie je in de beste powerbanks, de Anker powerbank. Anker is een merk voor powerbanks en speakers. Een heel goede batterij.